We staan hier voor het Ledentheater. Er worden vandaag 3 musicals opgevoerd. Op 6, 7 en 8 van de Sint-Bavenschool. Kik TV was erbij. En schat, wat vind je van deze klas? Nou, ik denk dat onze kinderen hier zich wel thuis voelen. Oh, dat vind ik fijn om te horen, koninklijke aanwezigheid. Willen jullie misschien ook nog de les bijwonen? Lot gaat namelijk haar spreekwoord houden over apen. Oh ja, apen, daar zijn wij dol op. Poeh, ik voel me opeens niet zo lekker. Ik geloof dat ik even een luchtje moet scheppen. Hupske, neem mij het even over? Maar natuurlijk, juf Macaroni. Weten jullie nog dat Olivier zand in het glas water van de juf heeft gedaan? De juf is daar nu ziek van geworden en nu moet ze tussen haar Hupske het overnemen. Zal het allemaal goed gaan? En zeker nu de koning en koninginnen zijn, kijk maar mee. Mees, we eten voorspreekwoord eigenlijk altijd wat lekker. Ja, oké. Als jullie dat altijd doen, wie ben ik dan deze regel te breken? Ik heb toevallig wel wat lekkers bij me. En ik heb zelf eigenlijk ook wel honger. Ook een snoepje Willem-Alexander of Maxima. Ze zijn heerlijk. Dat lijkt me lekker. Maar Willem staat een keertje over. Hij moet op zijn lijn letten. Hè, liefje? Mees, zal ik nu beginnen aan mijn spreekwoord? Het is eigenlijk meer een quiz. Kom maar naar voren, Lot. Ik ben zeer benieuwd. Ik stel zo een paar vragen over de aap. Wie het goede antwoord weet, roept aap door de klas. En als je het goede antwoord geeft, krijg je een snoepje. Gaan jullie spreken altijd zo? Ja, Mees, dit gaat al jaren zo. De vragen. Vraag 1. Hoe spel je aap? Aap. A-A-P. Goed zo, dit was natuurlijk wel een moeilijke vraag. Vraag 2. Welke kleur heeft een aap? Aap, bruin of zwart? Goed zo. Vraag 3. Wie heeft er veel geleerd over mijn quiz over de aap? Violet heeft iets bijzonders gevonden. Een kauwgommachine die kauwgom maakt die een volledige 3-gangen maaltijd is. Ze steekt een stuk in haar mond en proeft eerst heerlijke tomatensoep. Dan rosbief met gebakken aardappeltjes. En uiteindelijk bosbessentaart met ijs. Willy Wonka probeert haar nog te waarschuwen het niet te doen. Maar het is te laat. Haar hele gezicht is blauw geworden. Willy Wonka zei nog dat het niet af was, want het doet een beetje gek vanaf het toetje. Oh nee, ze verandert in een bosbes. Haar moeder wil geen bosbes als dochter, want zo kan ze nooit meer iets winnen. De Oompa Loompas komen erbij en geven weer een showtje. Ze nemen Violet mee om haar uit te persen. Moeder rent er verschrikt achteraan. Geen netwerk? Ik denk dat het plat ligt. Klopt, was vanmorgen ook al zo. Er schijnt een grote landelijke storing te zijn. Dus nou kunnen we niet bellen? Lekker dan, wou ma even bellen om te zeggen dat we vanavond op buurtpop staan. Relax man, lekker rustig toch, zonder bla bla. Wat vond u van de voorstelling?
Ja, ik vond de voorstelling gewoon heel erg leuk en heel knap gedaan. Mevrouw, wat vond u van de voorstelling? Ja, leuk. Het is goed gedaan. Het is leuk bedacht. Vermest, gemest. Dus als je goed nadenkt, dan kom je erop. Maar leuk gebracht. En is alles goed gelukt? Ja, heel goed. Ja, het is één keer, een meisje wist de tekst even niet, maar het is wel goed gegaan. En vond je het leuk om te doen? Ja, heel leuk.